Dames en heren, welkom bij alweer het 4e seizoen van Venray in Bedrijf aan tafel. En ook vanavond ontvang ik hier in Asteria aan deze tafel maar liefst 4 ondernemers die gaan vertellen over hun bedrijf en wat hen bezighoudt. En als eerste hier vanavond aan tafel in het 4e seizoen is Ewald Overbeek. En jij werkt bij Buitenlust Fysiotherapie, Acupunctuur en Fysiosport. En dat is een praktijk die is gevestigd in het medisch centrum Buitenlust. En cliënten die worden daar behandeld aan een heel breed scala van klachten. Klopt dat? Helemaal juist. Helemaal juist. Welkom. Ewald Overbeek, dames en heren. Dank voor de uitnodiging. Graag gedaan. Ewald, wat is de historie van fysiotherapie Buitenlust? Wij zijn in 2004, 2005 denk ik begonnen met gesprekken met huisartsen en een apotheek in Venray. We hebben gezocht naar een wat groter centrum met wat meer mogelijkheden waar we meer konden doen voor onze cliënten. Heel lang zoekend zijn we uiteindelijk terechtgekomen op locatie Buitenlust aan de Maasheeseweg. En daar zitten we inmiddels sinds 2011 geopend, inmiddels alweer 3 jaar naar volle tevredenheid. Ja, de meeste mensen in Venray, neem ik aan, zullen dat gebouw kennen. Fysiotherapie, dat is een breed begrip. Kun je aangeven welke vormen van fysiotherapie bij Buitenlust worden toegepast? Nou, fysiotherapie is een discipline die houdt zich bezig met de klachten van het bewegingsapparaat. Dus alles wat te maken heeft met beweging. Gewrichten, spieren, pezen, botjes, bandjes. Dat is de ene aspect. Het andere aspect is dat er een aantal specifieke doelgroepen zijn. Mensen met longklachten, mensen met hartklachten, mensen die te maken hebben met suikerziekte, overgewicht, dat soort zaken wordt allemaal behandeld. Binnen ons centrum hebben we een aantal specialisaties. Ja, want al die mensen met al hun klachten, daar zijn jullie allemaal in gespecialiseerd. Hoe werkt dat? Met hoeveel mensen werken jullie daar? Wij werken met 9 fysiotherapeuten, een acupuncturist. Er zit bij ons ook in het centrum nog in onze afdeling een chiropractor en een logopedist. De 9 fysiotherapeuten die zijn gericht op sportfysiotherapie. Een van de accenten die we altijd leggen is beweging. Ja. We willen dat mensen zich verantwoordelijk weten voor hun eigen lichaam. Proberen ze in beweging te zetten en in beweging te houden. Proberen ze echt van de klachten af te helpen. Nou, sportfysiotherapie is daar één van de specialisaties voor. Daarnaast hebben we specialisten op het gebied van bekkenklachten, knieën, schouders, heupen, wervelkolom. Specialisten op het gebied van de psychosomatiek. Mensen die bezig zijn met manuele therapie. Arbeidsfysiotherapie, dus arbeidsgerelateerde klachten. Mensen met een longproblematiek. Met andere woorden, bijna iedereen kan bij jullie terecht. Ja. Etalagebenen, wat zijn dat? Dat zijn mensen die vaatklachten hebben in de benen. Die hebben als kenmerkende eigenschap dat ze steeds minder ver kunnen lopen. Wetenschappelijk onderzoek heeft aangetoond dat door looptraining je dat weer een heel eind kunt verbeteren. Dus die mensen komen bij ons, die volgen een traject van, laten we zeggen, een aantal maanden. En proberen in die maanden hun loopafstand weer te vergroten. Okay. En dat blijkt een zeer succesvol Waarom etalagebenen? Dat heeft er volgens mij echt mee te maken dat die mensen... Mensen krijgen pijn, gaan stilstaan in het winkelcentrum en stoppen voor een etalage om de pijn niet te laten zien. En daar is de term etalagebenen van aangekomen. Ja. Komen mensen eigenlijk snel genoeg bij jullie of loopt men over het algemeen te lang door met klachten? Dat is heel wisselend. Dat hangt van de mensen af. Heel veel mensen denken van, het gaat wel weer over. En daar hebben ze eigenlijk ook heel vaak gelijk in. Heel veel dingen gaan ook vanzelf weer over. Dus dat wachten is niet zo raar. Maar we krijgen toch regelmatig mensen die soms maanden tot jaren al met klachten doorlopen. Tot jaren zelfs? Tot jaren zelfs, ja, absoluut. Ja. En wat zijn de meest voorkomende klachten die jullie zien? Wat het meeste voorkomt is de lage rug natuurlijk. Dat is denk ik in heel Nederland een van de meest voorkomende klachten. Er wordt heel veel geld uitgegeven aan lage rugklachten. Ja. Niet alleen in zorgkosten, maar ook in kosten voor het arbeidsproces, het ziekteverzuim. Daarnaast in onze specifieke praktijk natuurlijk sportklachten. Wij zien heel veel sporters. En daarnaast, longklachten is een hele grote groep bij ons. En die claudicatio, die etalagebenen, daar wordt ook heel veel mee gedaan. Ja. Wie kunnen er bij jullie terecht? Kan iedereen bij jullie terecht? Iedereen kan binnenlopen of is er een verwijzing nodig? Hoe werkt dat? Mensen kunnen rechtstreeks naar de fysiotherapeut. Dat is al sinds een jaar of 6, 7 inmiddels van kracht. Je hebt geen verwijzing meer nodig van de arts. Dus mensen kunnen rechtstreeks komen en het advies is ook om dat te doen op het moment dat je je zorgen maakt. Je kunt ook naar de huisarts, je kan naar de specialist, maar de fysiotherapeut is een van de adressen waar je terecht kunt. Weten wij het antwoord niet of verdenken wij iemand van klachten die wij niet kunnen behandelen, dan sturen we ook altijd terug naar de huisarts.
fysiotherapie de klok rond, van 7 tot 7. Ja. Dat is wat jullie doen, klopt dat? Dat is wat wij doen. Het is heel erg belangrijk om mensen ook de kans te bieden buiten hun werk om naar de fysiotherapeut te gaan. We hebben van 7 tot 7 de mogelijkheid om fysiotherapie en acupunctuur te krijgen. Daarnaast hebben we ook nog een fysiosportafdeling en individuele sporters kunnen bij ons ook weer van 7 tot 7 terecht. Is dat trouwens heel bijzonder van 7 tot 7? Nou, er zijn weinig praktijken die om 7 uur open zijn. En het blijkt in de praktijk zo te zijn dat de uurtjes van 7 tot half 9, 9 uur en de uurtjes van 5 tot 7 het snelst gevuld zijn. Breng anderen hier nou niet op ideeën, hè? Ja, het is denk ik belangrijk dat je probeert zoveel mogelijk door te functioneren met je klachten. En iedere keer dat je van je werk weg moet kost tijd en geld. Dat snappen wij ook, dus wij proberen mensen die faciliteit te bieden. Ja. Tot slot, heb je nog een tip voor de kijker om in shape te blijven? Nou ja, goed. Algemene wetenschappelijke adviezen zeggen altijd: zorg voor goede voeding, gezonde voeding en voldoende beweging. Daarvoor hebben wij een beweegcursus, gezonde leefstijl, die we in oktober weer gaan starten. Waarbij mensen in 3 maanden tijd flink beweegadviezen krijgen. En waar we ook een diëtiste bij betrokken hebben die wat voedingsadviezen geeft. Dus die start weer in oktober en daar kunnen mensen zich weer voor aanmelden. Oké, dankjewel. Beter bij buitenlust, zeg ik altijd. Goed zo, dankjewel voor dit gesprek. Graag gedaan. Dames en heren, de Hilto is een consumentenbeurs die iedere 4 jaar wordt gehouden in Horst. En voor het eerst dit jaar is er een Venray Bloeit paviljoen. En André Tone van Jeco Atelier is een van de initiatiefnemers van dit paviljoen. Dames en heren, André Tone. Welkom. Heel even kort over jouw eigen bedrijf, Atelier Jeco Atelier. Vertel, wat is dat? Wat doe je? Mijn eigen bedrijf is het bedrijf samen met mijn vrouw, Lianne Aarts. We zijn een goudsmederij. Wij ontwerpen en maken sieraden in zowel zilver als goud. En dus ook trouwringen, met name het ontwerpstuk, is een erg belangrijke tak van ons. En die trouwringen is eigenlijk ook de stap naar de Hilto toe. Oké, kijk, dan hebben we het bruggetje gemaakt. Waar is jouw bedrijf te vinden? Kersveld, hier in Venray. Oké, maar we zitten hier voor die Hilto. Voor de Hilto. Jij bent initiatiefnemer van het Venray Bloeit paviljoen. Ja, voor de goede orde, samen met Maya Katerman hebben we dat idee geopperd, half jaar geleden. Ja, want je zei net, het begon met trouwringen. Ja, we zaten, Maya en ik, elkaar regelmatig op andere beurzen tegengekomen en in gesprek geweest. En toen hadden we van, we moeten iets met dat trouwconcept doen. De Hilto kwam eraan, zullen we met ondernemers uit Venray in het thema trouw iets gaan doen. Huwelijksreizen, Maya, trouwringen wij. Alleen dat idee is al vrij snel ontspoord. In positieve zin? In positieve zin, ja. Want toen op een gegeven moment ging het niet meer over het thema, maar over eigenlijk moeten we gewoon een Venray paviljoen op de Hilto hebben. Ja. En dan kwam ook mijn persoonlijke ervaring van 4 jaar geleden, stond ook op de Hilto. Ja. Allerlei themahallen, maar geen Venray hal. En dat konden ze mij nog niet, als Venray toch een grote gemeente in deze regio. Dus daar kwam het idee bij elkaar. Nou, een mail stuurt, wat gaan bellen. Uiteindelijk is het initiatief ontstaan en zijn er nu 36 ondernemers uit Venray gezamenlijk in een paviljoen van 1200 vierkante meter. Oké, hoe gaat het er precies uitzien? Allemaal een eigen hoekje, een eigen stand? Toen wij in de gaten hadden dat al vrij snel er animo was om gezamenlijk met Venray's ondernemers in de hal te gaan staan, heb ik contact gehad met de Hilto-organisatie. En dan bleek al vrij snel dat daar ruimte was om dat te doen. Dat betekent dat je eigenlijk een kale hal krijgt. We leggen de vloerbedekking in, een paar elektriciteitspunten en succes verder. En dan kun je met die groep ondernemers gaan kijken samen hoe we het gaan inrichten. En wat kunnen de bezoekers verwachten? Kun je er al iets van vertellen of wil je dat nog een beetje geheim houden? Ik kan wel zeggen dat we in ieder geval een primeur hebben voor de Hilto. Dat heeft de Hilto-organisatie ook aangegeven. En wat ga je ons zeggen? Nee. Dus ik zou zeggen, ik nodig bij deze iedereen uit die nieuwsgierig is. En ik hoop die nieuwsgierigheid nog aangewakkerd te hebben. Ja. Kom kijken wat de primeur is. Maar ook geen tipje van zo'n heel klein? Sfeer. Nou, oké. Dus iedereen die nieuwsgierig is, en ik ben het in ieder geval, naar de Hilto. Ja. Wanneer vindt de Hilto plaats? Van 3 tot en met 8 oktober in Horst. Hij wordt geopend door de burgemeester van Horst. Ja. Onze burgemeester is erbij aanwezig. Die haal ik daarna op. En hij gaat samen met ons eigen Hilto paviljoen Venray Bloeit openen. En waarom is het eigenlijk zo interessant voor al die bedrijven? Want het zijn er 36, zei je net? 36 en we hebben ook nog 3 goede doelen. Die hebben we in de slipstream meegenomen. Kijk aan, maar waarom is dat zo interessant voor al die bedrijven en die goede doelen om zich daar als
één te presenteren? Nou, het heeft een paar voordelen omdat je dus gezamenlijk kunt bijdragen aan A, de sfeer, maar ook aan het verlagen van de kosten. Je kunt gezamenlijk draag je bij aan de verlichting. En stel nou, want ik kan me voorstellen als ondernemers dit zien op televisie, dat ze wellicht nog heel enthousiast raken. Is er nog een mogelijkheid om aan te pikken, aan te haken? Nee. Over 4 jaar is er weer een Hilto, daar ben ik van overtuigd. En over 4 jaar dan zit ik hier waarschijnlijk weer. En ik ga ervan uit dat dan 1200 vierkante meter veel meer is. Want iedereen die er nu niet bij is, die mist iets. En waarom is het voor het Venraise publiek, kun je dat nog een keer aangeven, waarom is het belangrijk en interessant om daar te komen, behalve die primeur en de sfeer? Want volgens mij is er ook nog een actie die jullie organiseren, klopt dat? Ja, we hebben een actie, dus een selfie-actie, een selfie-wedstrijd. Ja. De selfie moet genomen worden in het paviljoen. Als het goed is, loopt er ook een bijrond van Venray Bloeit. Ja. De leukste, de mooiste, de gekste, die wint leuke prijzen. En de hoofdprijs is €450. Nou, dat is toch een aardig bedrag, lijkt me zo. Ja, lijkt me ook. Wanneer is de Hilto voor jou geslaagd? Nu al. Nu al? Nu al, ja. Dus er hoeft eigenlijk niks meer te gebeuren. Nou ja. Toeschouwers, maar voor mij is het geslaagd dat het initiatief wat we hebben van de grond gekomen is. En dat we een mooie hal hebben met een mooie sfeer en een primeur. Kom kijken. 3 tot en met 8 oktober. Mij heb je in ieder geval nieuwsgierig gemaakt en ik kom graag bij jullie op bezoek. Dankjewel, André Thom. Dankjewel. En dames en heren, misschien kent u dat wel. Uw iPhone doet het niet meer. De knopjes weigeren, de display aan diggelen. Sinds 1 juli kunt u terecht bij iPhone Repair Service aan de Oude Oostromse weg. En dan komt u deze man tegen, André Linders. Hoi. Dag André. André, vertel, wie ben je en wat heb je voorheen gedaan? Want volgens mij doe je dit nog heel lang. Nee, dit doe ik sinds 1 juli dan. Daarvoor heb ik 15 jaar in de jeugdzorg gezeten. En dan ben ik van groepswerker tot aan bureau jeugdzorg in de crisisdienst heb ik gewerkt. Ik heb daar op een gegeven moment een ongeval gehad. En daardoor kon ik dat werk eigenlijk niet meer voortzetten. En dan hebben we gezocht naar iets anders. En is dat de reden dat je nou hebt gekozen voor het zelfstandig ondernemerschap? Ja, ik heb het verleden ook al, voordat ik naar jeugdzorg ging, ben ik ook een zelfstandig ondernemer geweest. En dat is er eigenlijk altijd een beetje in blijven zitten. En ik heb nu die kans gekregen, ik denk dat gaan we gewoon doen. Mooi. Je bent te vinden op de Oude Oostromse weg. 19A. 19A. Ja. Dat u het weet, dames en heren. En werk je daar alleen? Heb je daar een bedrijfshal? Ik heb daar een kantoor? Ik heb daar een kantoorruimte met twee ruimtes. En in principe is het eigenlijk een klaar-terwijl-u-wacht-service. Dus mensen kunnen de telefoon in principe gewoon afgeven. Ze kunnen zelfs meekijken als ze dat willen wat ik doe. Ja. Dan kunnen ze gewoon meekijken in een iPhone hoe dat in zijn werk gaat en wat ik vervang. Ja, je hebt er een paar meegenomen. En ik heb er eentje die is wat minder voorzichtig geweest met de iPhone. En is dat te repareren? Ja, daar komt gewoon een nieuw frontje op. Kent u dit of niet? Ik hoop niet al te vaak. Daar komt er gewoon een nieuw glas op. En hoe lang doe je erover om dat te repareren? Want het lijkt me nogal priegelwerk en ik zie dat je toch redelijk grote handen hebt. Een half uurtje. Half uurtje werk. Mensen kunnen een kopje koffie krijgen, een kopje thee, koekje erbij. Dat is altijd fijn. Ja. Maar ze hoeven geen afspraak te maken? Of? Ja, voor als we klaar terwijl u wacht is wel op afspraak, want dan moet ik dan inplannen. Maar ze kunnen ook zo binnenlopen en op het moment dat het rustig is, dan kan ik ze er tussendoor pakken. En wat is nou de meest voorkomende klacht, wou ik zeggen? Maar welke reparatie voer jij het meest uit? Dat is eigenlijk het frontje en de batterij. En dit is? Dit is de batterij. En wat is dan dat die kapot is of dat die snel leeg loopt en dan zet er een nieuwe batterij in. Daar heb ik ook last van. Wat moet ik dan doen? Even naar mij komen. Oude Oostromse weg. Dat is een hele goeie. Ik heb geen iPhone. Ja, op dit moment doe je alleen maar iPhones. iPhones en iPads. Maar ben je wel van plan om ook andere... in de toekomst willen we wel gaan kijken om dat verder uit te breiden. Ja, want de naam iPhone Repair Service... Beperk je jezelf dan niet heel erg? Nou, op dit moment niet. Ik denk dat het eerst belangrijk is dat we dit goed neer kunnen zetten en dan wel als basis pakken en dan gewoon verder uitbreiden. Maar ik hoor je zeggen iPads dus ook? Ja. Andere devices van Apple? Nee. Alleen die twee dingen? Alleen iPhone en iPad. Oké. Verkoop je ook tweedehands iPhones, iPads? Nee, nog niet. Ook dat willen we in de toekomst gaan doen. Maar ja, ik ben sinds 1 juli gestart. En we willen alles wel een beetje gefaseerd gaan doen. Maar er zijn dus enorme groeimogelijkheden.
Ja, dat hoop ik van wel, ja. Tenminste, als het aan mij ligt wel. Ja. En wat houdt je tegen dan? Ja, sowieso wil ik het zelf allemaal goed kunnen beheersen. Ja. En natuurlijk zit er ook financieel een stukje plaatje aan en ook dat wil ik gewoon in de gaten houden. En als je mag dromen, stel over 1, 2 jaar, hoe ziet het bedrijf er dan uit? Ja, dan hoop ik dat het er mooi staat met verschillende diensten die ik mensen kan aanbieden. En dat kan zijn van computers tot telefoons, van iPhones tot Samsung. Ja. En daar kan ik ook bij je terecht. En dan kun je ook bij mij terecht. Dat is heel fijn. Dan hoop ik dat ik in de toekomst, ik hoop niet te vaak, maar dan bij jou terecht kan komen. Dankjewel. Dames en heren, Venray kent tal van evenementen en ieder goed georganiseerd evenement vereist een brede aanpak en in ieder geval ook een goed draaiboek. Althans, dat is de mening van Marilou Lohman. Zij startte daarom 2 jaar geleden haar bedrijf Eventor. Marilou Lohman. Eventor, wat betekent dat? Eventor, dat staat voor het creëren en genereren van events. Dus het is eigenlijk, mijn focus ligt op de voorbereiding van het event. En een goede voorbereiding is vaak het halve werk. En dat is dus ook doorslaggevend om een event gewoon het resultaat daar te laten zijn. Want waarom is dat draaiboek onmisbaar bij een evenement? Een draaiboek, dat is dus eigenlijk het stukje voorbereiding. Daarin worden eigenlijk alle aspecten van een event uit elkaar getrokken, geanalyseerd en alles wordt puntsgewijs eigenlijk uitgewerkt, zelfs van minuut tot minuut. Want hoe ziet zo'n draaiboek eruit dan? Is dat zo'n pakwerk? Of, het is maximaal 20 pagina's. Ja? Daarin wordt inderdaad echt alle informatie wordt erin opgenomen, van adressen tot aan wie in de commissies zitten, wie verantwoordelijk is voor wat. De tijdsplanning natuurlijk met name niet te vergeten. Ook de procesplanning is daarin een heel belangrijk aspect. Ook de begroting komt daar ook in terug. En ook evaluatie naar de hand. Want het is natuurlijk ook gewoon heel belangrijk om te weten waar de punten verbeterd kunnen worden. Waar je de structuur moet veranderen om te zorgen dat je toch flexibel met je event eigenlijk omgaat. En wat maakt dat je hiervoor hebt gekozen? Ben je vaak op evenementen terechtgekomen waar je dit miste? Nou, ik ben eigenlijk een enorme regelneef en via het servicewerk ben ik heel veel bezig geweest met organiseren. En daarin heb ik eigenlijk gewoon mijn... Want servicewerk, dat is, voor de mensen die dat niet weten? Ja, ik zit bij de Lions Club Venray Pulparel en daarin heb ik vaak een fundraise activiteit georganiseerd. En daarin heb ik eigenlijk mijn ding in de events eigenlijk gevonden. En ik heb een overstap gemaakt vanuit het onderwijs naar de evenementenwereld. Kijk, dat is leuk vanuit het onderwijs. Ja, herkenbaar. Wat is jouw missie? Mijn missie is, de focus van Eventor ligt op de details. En de details van de voorbereiding. En daardoor wordt een evenement een succes en dat maakt mij blij. Ja, en wat voor evenementen moet ik eigenlijk aan denken? Wat heb je allemaal georganiseerd? Workshops, seminars, huwelijken, jubilea, sportevenementen en lezingen. Daar ligt eigenlijk de focus op. Maar eigenlijk evenementen in de breedste zin van het woord. Ja, eigenlijk niets is jou te gek. Nee, nou, in principe heeft elk evenement zijn aandacht nodig en zijn eigen structuur. En is het dus gewoon heel belangrijk om te zorgen dat die structuur staat als een huis. En dan kun je dus ook met variabelen omgaan. Want bijvoorbeeld het weer, dat is natuurlijk altijd een veranderlijk aspect. En daar kun je dan veel makkelijker op inhaken. Ja, en anticiperen. En mooi. Ja. Je bent inmiddels 2 jaar bezig. Waar kunnen mensen jou eigenlijk vinden? Ik ben vooral te vinden op social media. Ik heb LinkedIn zit ik op en via Twitter en ook Facebookpagina heb ik ook. En wat misschien nog wel heel leuk is om te vertellen, ik heb in mijn logo heb ik het gezicht ook van Eventor zeg maar opgenomen, omdat ik dat is een blij gezicht, een blij gezicht van die evenementen wat je blij als ze slagen. En dat is als je mijn medewerking inroept. En die medewerking van mij, die is op maat eigenlijk in te stellen. Want het draaiboek, dat is waar de focus op ligt. En op zich tijdens een evenement, daar kan ik wat de opdrachtgever graag wil, mijn medewerking verlenen. Of het nou ceremoniemeesterschap is of de tijdsbewaker achter de schermen. Van welk evenement wat jij tot nu toe hebt georganiseerd krijg je nog
de meeste kriebels in de buik? Een lekker warm gevoel van, oh dat was echt top. Ja, dat was de lezing met 600 dames in de Schouwburg. Dus het was heel groots en ja, een enorme uitdaging. Ja, en dan leuk om te merken dat inderdaad zoveel mensen er toch op afkomen en echt enthousiast zijn om zo'n avond bij te kunnen wonen. En welk evenement hoop jij het komend jaar nog te gaan uitwerken? Waar wil je nog een draaiboek voor maken? Ik zou sportevenementen heel erg leuk vinden, maar ik vind ook jubilea voor bedrijven erg leuk. Ik weet niet, heeft iemand van u een jubileum binnenkort, dames en heren? Maar eigenlijk heel breed. Ja, eigenlijk wel. Ja. Dus ik vind elk evenement heeft zijn eigen onderwerp, heeft zijn eigen mensen op een andere locatie. En dat maakt het dat het gewoon heel erg leuk en afwisselend werk blijft. En dat is hetgeen wat mij eigenlijk erg aantrekt. Oké, als laatste, is er nog iets wat je kwijt wil? Wat je nog vergeten bent om te zeggen? Is nu je kans? Oh ja, en de begroting, dat is natuurlijk ook een heel belangrijk punt. En daar let ik dus ook heel erg op de kleintjes. Want het is natuurlijk heel belangrijk om goed te schakelen waar je je uitgaven in doet. En zeker in deze tijd is dat natuurlijk een belangrijk punt. Nou, ik hoop dat je het komend jaar veel draaiboeken mag uitwerken. Dankjewel. Dankjewel. En dames en heren, van al dat gepraat hier aan deze tafel hebben we uiteraard ook weer honger gekregen, ook deze maand weer. Dus we gaan even kijken bij chefkok Hans wat hij deze keer voor ons bereid heeft. Hans, vertel. Nou Rob, vandaag maak ik voor jullie pasta met scampi's, groenten en een knoflook kruidensaus. Knoflook. Ik wens jullie een smakelijk eten. Dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Venray in Bedrijf aan tafel. Wilt u zelf ook een keer aanschuiven aan deze tafel? Neem dan contact op met Pela Maas TV. Dank u wel voor het kijken en tot de volgende keer. Tot ziens. Jullie smakelijk eten.